nachten brek als spiegelglas onder het ritme van haar skonken, die van wit en wiezen dronken volle efter de coulissen. Alle keer hebben ze het grijf moeten en de zevde schokkend vielt van die haar uitdroegen. Hoe vier kunnen wij gaan? Wel oond in het ijs? Voor een reis naar het uiterste land bij jaaien de hoenen en bienen de hinder skruutlapen voor. Hoe meten wij tijd die het us net komt?